Indertied is de naam van de opgerichte heemkundevereniging in Berg. Valkenburg krijgt een herdenkingsplek voor veteranen. En gedicht van amateurdichter John Provost in Route langs de Geul. Welkom bij TV Valkenburg vandaag. Met de oprichting van Indertied heeft de kern Berg ook haar heemkundevereniging. In de aula van de openbare school Berg werd donderdagavond 1 juni de oprichtingsakte door notaris Ghislain van Kan voorgelezen. Welkom. Vandaag 1 juni 2023 en vandaag zijn we bij elkaar een notarieel vast te leggen dat er een vereniging opgericht wordt. Niet zomaar een vereniging, maar een vereniging met een zeer bijzondere boodschap en doel. De vereniging is genaamd Indertied en de vereniging heeft haar zetel in Bergen ter Vlijt. De bij Indertied betrokken bestuursleden ondertekenden de akte. Daarmee is de heemkundevereniging voor de dorpen Berg, Vilt, Ter Blijt en Geulum een feit. De komende maanden wordt gewerkt aan het inrichten van een website en het verzamelen van nieuw foto- en filmmateriaal. Indertied werkt vanuit een lokaal in de OBS in Berg. Over een aantal weken wordt dit perkje onthuld door de burgemeester. En dit perkje dat is aangemaakt voor de herinnering aan alle veteranen en vooral ook de veteranen Valkenburg aan de Geul. Meer daarover vertelt u Jos Schelen, de voorzitter van die veteranenvereniging uit Valkenburg aan de Geul. Nou, Witte Anjerperkje, dat is eigenlijk een initiatief van het Nationaal Comité Veteranendag. Op 24 juni is dit jaar de Nationale Veteranendag. En dat comité heeft eigenlijk gevraagd in 2019 aan de gemeentes in Nederland om een Witte Anjerperkje in te richten als waardering voor de veteranen. En het is nu zover dat we in 2023 ook een perkje in Valkenburg krijgen. Heeft dat lang geduurd voordat het hier ter realisatie werd aangeboden? Ja, er is enige commotie aan vooraf gegaan. Het is eerst geprobeerd met een motie zo'n perkje te bewerkstelligen. Maar dat is niet gelukt. Daar waren we een beetje teleurgesteld over en ook een beetje verbaasd. Want hoe kun je dat nou eigenlijk afkeuren? Het is toch een mooi, vreedzaam initiatief, zou ik zeggen. Maar ja, een goed gesprek met de burgemeester en de stichting Veteranen Valkenburg aan de Geul en Omgeving. Want zo heet onze stichting. Een goed gesprek hebben we gehad. En toen zijn we met de burgemeester overeengekomen dat Valkenburg toch een Witte Anjerperkje krijgt. En wel op deze fantastische locatie. Dat was ook jullie voorkeur hier? Ja, dat was onze eigenlijke voorkeur. Vooral ook omdat het zo'n geweldig mooie plek is. Heel veel toeristen komen hier natuurlijk. Ook de bewoners van Valkenburg. Maar heel veel mensen gaan het zien. Er komt nog een mooi bordje bij te staan. En dan kunnen ook mensen zien wat het betekent. En daarmee krijgen de veteranen van Valkenburg een stukje waardering die ze eigenlijk wel verdienen. Even ter verduidelijking, het is niet voor de gestorven veteranen, maar het is voor alle ook nog levende veteranen. Of heb ik het fout? Nee, dat is vaak een misverstand over. Bij veteranen denkt men heel vaak aan hele oude mannen uit de Tweede Wereldoorlog. Dat zijn uiteraard geweldige veteranen, die zijn ook pas nog hier geweest. Maar de definitie is eigenlijk vrij makkelijk. Als je als Nederlander uitgezonden bent geweest voor Nederland, in oorlogsgebied of in missiegebied, dan ben je veteraan. We hebben dus veteranen erbij, iemand in onze stichting, die is in Nieuw-Guinea geweest, dat is een 80-plusser. Onze jongste veteraan die is pas in Irak geweest en dat is een jonge 20er. Dus in die hele bracket en alle uitzendingen en de conflicten daartussen, daar waar Nederlanders zijn geweest, dan ben je veteraan en kun je je aansluiten bij ons. Oké, dat is heel duidelijk zeg. Maar vervolg, het ziet er nu mooi uit, maar straks komt er regen, komt er sneeuw overheen. Wie gaat het onderhouden eigenlijk? Ja, de luxe is dat de burgemeester heeft aangeboden dat als de anjers zijn uitgebloeid, dan komt er iets anders in te staan. De gemeente gaat het onderhouden. Mocht dat ooit nou een probleem zijn, dan weet ik zeker dat in onze stichting Veteranen er veteranen zijn die dat eventueel ook al willen helpen om dat te onderhouden. Maar voorlopig heeft de gemeente toegezegd, dus dat komt goed. En het wordt in juni onthuld. Weet je al een soort van programma? Ja, 24 juni, nogmaals, is Nationale Veteranendag. Normaal gesproken zou de burgemeester de veteranenvlag hijsen bij het gemeentehuis. Dat doen we nu hier. Om 10 uur is er een korte ceremonie waarbij de vlag wordt gehesen, het bordje wordt onthuld
en het witte Anjerperkje dan wordt onthuld. En ja, mensen die daarbij aanwezig willen zijn, zijn van harte welkom. Om 10 uur is de aanvang en we gaan het zien. Van amateurdichter John Provost uit Schin op Geul is een gedicht in het dialect opgenomen in de gedichtenroute langs de Geul in de Oosterweg. John Provost, dat was een echte Valkenberger. Geboren en getogen. En Valkenberg, dat was een lust in zijn leven. Net zoals de gedichten, waarvan eind nu hier op de gedichtenzuil staat. Wat voor mij en ook mijn kinderen, in ieder geval mijn dochter, een verrassing is. Want mijn zus neven mij, met mijn schoonbroer en mijn zoon, zijn er al 2 jaar mee bezig om dit te realiseren. En ja, dus in één woord gewoon geweldig. Door het inschakelen van de Kunst- en Cultuurraad is hiermee een wens in vervulling gegaan. Het dichten in het Valkenburgse dialect nam een belangrijke plaats in zijn leven in. En ondanks dat zijn er toch niet zoveel mensen die hem eigenlijk van naam zo goed kennen. En zeker niet van zijn gedichten. Wie kunt dat eigenlijk? Geen idee. Hij heeft in ieder geval heel vaak op Facebook gedeeld. Is begonnen met inderdaad gedichten zoals De Geul, De Gat, alles wat hem leef wordt. En daarna is er ook begonnen met gedichten schrijven voor Ludiet. Waar hij van dacht dat ze het nodig hadden. Als een hart onder de riem of gewoon als compliment. Ja, dat vond ik gewoon geweldig om te doen. In het begin wel, ja. Want hij is eigenlijk begonnen met plakkaatjes van Kalt Plat. Gewoon om mensen te stimuleren om ook gaat op de boom neer te hangen. Gewoon om het Valkenbergse dialect te blijven praten. Dat vond ik wel heel belangrijk. En die ook schrijven in het dialect. Mijn dochter en Vever hebben dat overgenomen. Veer appen, dus ook in het dialect. Dus dat is gewoon, wie het voor ons waard als Valkenbergers zijn. Ere die ere toekomt. Pinksterzondag 28 mei ontvingen 9 kinderen hun eerste heilige communie in de parochiekerk van de Heilige Rosa in Sibbe-IJzeren. Onder stralende omstandigheden werden zij door ouders en familie en onder muzikale begeleiding van Harmonie Sint Rosa van de basisschool naar de kerk begeleid. Om van deze dag echt een feestdag te maken.